Na een hele mooie reis door de Elzas zijn we onderweg naar het noorden, richting Nederland. En we zijn inmiddels weer aangekomen in Noord-Frankrijk, in de buurt van Metz, vlak bij de Moezel. En daar hebben we een camping, Camping du Port. Een hele mooie camping, vlakbij een haventje. En op de achtergrond zie je de koeltorens van de kerncentrale van Cattenom. De camping maakt deel uit van het watersportcentrum en wordt ook nog ondersteund door de gemeente. En dat kun je ook zien want het is allemaal luxer dan luxe. Geweldig sanitair, heel schoon en heel modern. En er is vanavond muziek. En terwijl de maan toekijkt, liggen we er vanavond al vlot in. De volgende dag, 10 juli, vertrekken we weer. We willen in 2 dagen richting Twente rijden. Deze camping die komt bij ons in het boekje van de favorieten. We zien ook nog dat er een fietsroute langs de camping loopt. Volgende keer gaan we dat doen. We zitten weer op de A31 richting Thionville. En hier zien we de Église Saint-Joseph de Beauregard. En dat duurt niet lang, of we zitten in Luxemburg. En ietsjes verder komen we in België uit. Misschien is het opgevallen, maar deze beelden komen niet meer van onze dashcam. De filmploeg, Antoinette, is gewoon zelf aan het filmen en hoe dat komt, dat zie je aan het eind van dit filmpje. België, de Ardennen, geweldig mooi om doorheen te rijden. Bij Luik zijn ze bezig met de weg en we worden omgeleid dwars door de stad. Nou is dit zeker niet het mooiste gedeelte van Luik, maar de wegen die zijn ook in belabberde staat. Maar uiteindelijk komen we weer uit bij de Maas. Hier in het Belgische gedeelte, dat is veel industrie, maar het duurt niet lang. Dan komen we weer in Nederland richting Maastricht. Dit is de route die we gedaan hebben. Luxemburg, België.
Hier komen we door Luik. En dan zitten we in Limburg. Bij Venlo, dan gaan we de grens over. Dat doen we altijd. En dan gaan we via Kevelaar. En dan bij Rees gaan we de Rijn over. En dan komen we bij Dinxperlo komen we weer terug in Nederland. En zo richting Haaksbergen. 450 kilometer gereden ongeveer. Vandaar. We zijn toch doorgereden. We hebben die tussenstop in Zuid-Limburg niet gemaakt. We zitten weer thuis. En terwijl hier achter op het veldje iedereen aan het damesvoetballen is, lijkt het wel, doen we een lekker grilletje hier in onze eigen tuin. En net zo lekker. Alleen het weer, dat is toch wel wat anders. Eigenlijk, we trappen er morgen eraan en we gaan weer naar het zuiden. Dus zoiets zou je willen, maar ja. Ik moet hem even omdraaien hoor, sorry. Een heerlijke maaltijd kwam er weer op tafel. Maar we missen iets. Oh, Pinot Gris, Elsasser wijn. Heerlijk. Onze dashcam die doet het niet. En dat komt omdat de chip, het SD-kaartje, dat is me er eergisteren uitgeschoten. 400 meter, sla rechtsaf de oprit naar N18 op. En het verdween hier ergens achter de deur. Hier zo. Daar is hij verdwenen. En we krijgen hem niet meer te pakken. Dus wat ga je dan doen? Ga je naar Henk. Henk schroeft het allemaal even los. En dan kijkt hij of hij daar wat in zit. Sla rechtsaf de oprit naar N18 op en voetring op de N18. Want zonder dashcam, al die filmpjes van de Elzas onderweg, ja, die kunnen we dus niet meer gebruiken. Dat is wel heel jammer. We vermoeden dat hij daar achter moet liggen. Maar zeker weten doen we het niet. Is waar, joh. Ja. De twijfel slaat toe als hij niet achter het verduisteringsgordijn ligt. Waar is dat puntje? Ja, Hey. godsamme. Voor je niet. Daar hij hem. Oh nee. Ja. Oh, met die kringel. Helemaal onderin zien we hem liggen. Dat lukt je geen tweede keer. Nee, niet. Dan kun je net knutselen wat je wil. Dit gaat je ook geen tweede keer lukken. Dan moet je die kap er ook nog afgaan. Zo. Luidspreker. Dan, Dat is hem. Dat is wel 256 gig, hè? ja. Dus er staan iets van 10 dagen film op. 10 dagen verkeer. Godsamme. Ik ben hartstikke blij. Ja, mooi. Met mijn 2 linkerhanden had ik dit niet voor elkaar kunnen krijgen. Maar we hebben hem weer. Dit was de afsluiting van een geweldige mooie reis. Op onze website www.temontour.nl zie je onze totale route inclusief alle campings. Wat was het mooi, wat hebben we veel gezien.